Het genootschap van Limburgse familiebedrijven bestaat 10 jaar. En dat is zeker een reden voor een feestje hier in de grotten van Château Neerkamp. Welke sector vertegenwoordigt jullie bedrijf, jullie familie? De paardensector. Kijk, en daar zit jij dus ook in dan? Ja, zeker. Derde generatie familiebedrijf. Dat gaat automatisch zo dan? Niet helemaal automatisch. Ik heb eerst iets anders gedaan. Ik heb bij ING gewerkt en daarna toch in het familiebedrijf gerold. Dus, Dat ja. trekt uiteindelijk dan? Ja, dat is hoe je bent opgegroeid. Dat zijn, ja, eigenlijk is dat genetisch. Kom je daar toch een beetje in terug, inderdaad. Ja. Maar niet zomaar een paardenbedrijf. Het is niet zo van, oh, nou hebben we een paar leuke paarden in de wei lopen. Nee, Stal Hendricks bestaat inmiddels ook alweer bijna 50 jaar. Dus we zijn wel een gerenommeerd bedrijf in onze sector en ik denk ook wel in Limburg, ja. Maar met klanten uit heel de wereld? Klanten uit heel de wereld, met name Amerika, Canada is wel voor ons een hele grote markt en daarbij ook Europa. Maar dat zijn wel, Ja. Wat is jouw specifieke taak? Marketing en de evenementen. Wij organiseren een paar evenementen per jaar. Niet alleen in Nederland, ook in Amerika. En die organisatie die neem ik op me. Jullie zijn ook een Limburgs familiebedrijf en ik neem aan de bedoeling om dat ook een tijdje nog zo te handhaven? Ja, zeker. We hebben net groot geïnvesteerd, dus voorlopig moeten we nog even door. Joh. En we zijn nog hartstikke jong. Wat is nou een voordeel van een familiebedrijf? Meer betrokkenheid? Ja, meer betrokkenheid en toch vooral ook nadenken over de lange termijn. Het gaat niet om de winst van morgen, maar ook het gaat meer over de winst van de volgende generatie. Hè. En met hoeveel mensen zijn jullie? Qua familie of qua medewerkers? Ja, alles bij elkaar. Nou, ik doe het samen met mijn broer en we hebben 550 mensen die bij ons werken. Jullie zijn natuurlijk ook specifiek een familiebedrijf. En wat is daar het voordeel van ten opzichte van een bedrijf met aandeelhouders bijvoorbeeld, externe? Nou ja, ik denk dat een familiebedrijf echt voor de lange termijn gaat. En in principe zien we ons als pachter van het bedrijf en willen we graag het bedrijf verder geven aan de volgende generatie. En ik denk wel dat dat voor familiebedrijven iets specifiek is ten opzichte van een groot aandeelhoudersbedrijf. Die zijn wat meer voor de korte termijn snel winst maken. Ja, zeker beursgenoteerde bedrijven, die hebben natuurlijk de druk meer van de aandeelhouders. Wij willen natuurlijk ook gewoon winst maken, maar we doen het wel voor de lange termijn. Ja. En in zo'n familiebedrijf moet je dan met de hele familie ook rekening houden? Of kun je wel afspraken maken van dat is die zijn verantwoordelijkheid? Nou ja, ik denk dat het juist heel belangrijk is om goede afspraken te maken. Gelukkig hebben wij dat ook. We hebben gewoon een hele goede taakverdeling en dan werkt dat prima. Dan kun je iedereen eigenlijk in zijn eigen kracht en talent gebruiken. En Limburg, is dat nou een specifieke regio met veel familiebedrijven ten opzichte van de rest van Nederland? Of valt dat nogal mee? Ja, nu onlangs is uit onderzoek gebleken dat met name Limburg een groeiregio is geworden. En met name in Limburg zitten heel veel familiebedrijven. Veel meer dan in de rest van Nederland. En dat helpt enorm om ook de dynamiek te krijgen. Ook als je kijkt naar het verenigingsleven, dat is hier nog best sterk. En het komt ook hoofdzakelijk omdat het familiebedrijven ook bereid zijn om een steentje bij te dragen aan de maatschappij. Dat is best reden om nu een feestje te vieren. Ja, het 10-jarig bestaan van het genootschap is zeker een reden om een feestje te vieren.